Muziek, hoe die twee hebben het hier en over top 5 van zelfs. Ik zit op de bar, of ik sta op de bar, bij Pieter Schurer. En, ja, hoi. Goedemiddag. Is er hier een stamgast? Nou, zo word ik dat nemen, maar kom maar los. Een bepaalde oren eigenlijk, een stamgast bent volgens mij. Ja, precies. Ja, dat word ik zelf naar zitten. Oké. Maar goed, hij is wel even de top 5. Bij elkaar spist heel goed Friese muziek. Of zei ze, ja, ik ken ze al hier wel, maar ik zoek ze net al eens samen bij namen nemen kennen. Nou, ik ben wel een leerfabber, absoluut. Ja. Oh, toch wel? Oké. De volgende toch wel. Ja, wist wel. En daar kom ik wel eens in Markt zitten, maar ze nog eens een optreden hier en daar. Ja, wist. Ja, ik ben het graag volgen, dus ik ben wel een leerfabber. Dus we hebben hier een kenners top 5 successen kennen. Nou, neem hem even mee, successen. We beginnen met nummer 5. Nummer 5, Toes. Dat is van de Zadelroepers samen met Gurbe. Dat hebben ze opgenomen voor een project in de week nog eerst. Nou, Gurbe kan er zelfs meer van zeggen. Maar het is wel mooi. Vind ik wel leuk. Ja, jij hebt te weinig, ik zou zeggen. Oh, leuk. Oh. Ja, goed. Misschien dat we Stroeba Tener Rintje Kast dadelijk vreken in, of wie daar illustratie van jou is. Even lekker met Rintje, het is net zo net, dat weet ik wel, maar... Hallo? Niet? Nee? Oké, nou. Dat wil ik net, die zullen we nog net spelen, maar ik geef je er maar die top 5. Nou, op jou vanzelfs Skiet en Driet van de Zadelroepers. Vanzelf? Is dat zo vanzelf? Nou, dat vind ik een logische keuze. Ja, dat ben wel een stel mooie rockers, dus die wil ik graag in mijn lijst hebben. Dus vandaar, die staan erbij. Op jou. Ja, geef verder. En dan hebben we een combinatie van de noem het jou en 5. Eigenlijk is dat volgens de officiële regels van de top 100 helemaal net 10, maar we doen het voor de eerste keer wel. Ja, nou op treien liet je hem gaan van Gurbe. Ja. Dus ik moet het letten. Goed, ik heb bij zitten, denk ik. Maar je bent... Rintje krijgt nog een wegtrekker. Is dat met dezelfde trouwens? Nee. Pakken ze begin Rintje? Nee, die is een spadder. Hij is een burk uit de boom. Ik ben een bulk, de kees ook een vispraat. Maar die houding hier direct bij, ze kroem zit. Ja, ik zit even lekker. Ik ga er niet verwachten, dus we gaan er even staan. Oké, nou, We blijven door. we komen dadelijk uit op een geschiknummer voor dat, wel heb ik het gevoel. Geef verder. Op nummer 2, Fort naar Boetenlanders van Bouke en Campbell. Nou, ook niks bij de sissen toch, denk ik. Nee, prima, je hebt nog wat verder, maar doe maar hier. Nou, dan komt Bakkie Thee van de Vierwaarders. Hoi, dat is die echte absolute nummer hier. Ja, absoluut. Waarom? Nou, ik vind het een leuke band. Ik heb ook wat familie op het beeld zitten, dus ik ga er wel wat, een bal mee, ik zou zeggen. Dus ik wijs graag hier. Juist, de feetwarmers. Fleurig noem ik dit, bakje thee. Is dat het Rintje? Nee, ik ga gewoon wel voor Rintje, ben je niet mijn naam als illustrator van de Friese top 100? Ik ken steeds iets van de Sandycoat, man. Heel leuk. Maar, Nee, wel een stukje beeldmuziek. ja, doen we dat maar. Ja, doe maar. Maar op de Zeumeraans, wij waren mannen. Ja, dat is wel muziek. Oh, in grote maar blijven burgers. Stilstaan bij het huis. En op een boot voorbij. En zonder woorden. Ik hou zo van mij. Maar kan zie ik daar weer komen. Onder in het tussen ik en zwarte haar. Dus zie ik waar ik van weer en buiten blonden. Wat verleden lachen bleef nog bij me staan. Is zo. Yo! Rintje Kast, nog een nummer dat van Pieter Schuur en de Feetwarmers, bakje thee, een Oorbeeldse classic. Nou Pieter, dankjewel voor die top 5. Graag. En ik neem hem mee naar de studio en dan vullen we hem in. En waar wit krijgt het dan zo'n top CD tussen samen kennen. Super. En Joe, proost. Ja, lekker hoor. Ja, lekkere sfeer daar in Markt. Ja, dat Rintje lekker erop. Ja, gezellig. Ja. Je bent er nog een liedje dier gedaan, denk ik ongeveer. Hè? Ja, ik zal Gurbe nog even noemen, dat hij nog even noemen doet. Maar Ja, ja, dat komt wel goed. Nou, even. Nee, wij hebben weer van hier. Dat neem ik een naam, niet eindelijk achter de microfoon staan. Oké.
Dus dat komt goed. Maar ik heb eerst even een stukje op. Wij hebben in de klas hier. Dus de moederpost in de 84 dus maar op publiek. Ja, dus we zijn in de sportvak. We hadden in de 8e